up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Archimang, Lukumang, Nana Sasaba Yokoromo we wato wala mala de Lucien de Lucia. Erma wala mala we karifko archi de prespartori van Yonsuf Serana Seipsa. We baro di Noordkomit Zuid Oostblokkom Windwest wins podef mama Sernang. We baro wan sweet odi en we karuka ini Ari Banyi Sturu. De kom face kom back. De teka Yonsu. En mis don janga bararut. Sorry. Barawi cash. Je mis masararut masaragamo. Inderdaad. Inderdaad. So tussen je misamang. Ja. Okay. Para nasa lobby wan, like fa usabi udina programa ti de baka. Mi wan bar alas ma wan sweet mountain bakan na of niti yuruka programa vanuit de plek Jaso en vooral de diaspora gemeenschap. Europa natuurlijk, Nederland, België, Parijs en Caribisch gebied, eilanden Weluku, Curaçao, Aruba, Sint Maarten ook toe. Ja, Ja, toch. En natuurlijk Amerika, waar losra naman totaal 1 miljoen Surinamers. We baru aan Sweet Mountain en van Jaso uit Uchatoriti de ook toe. Srana Saipsade, Masra Gambo? Ja. Nou, pusing. Muso, terafas no de. So, sawe taki, we verstaan taki, no, wa heisa de, na somim kare wa heisa, yabisma, de meki, ala sot sani tramai de anonim, terwijl chisnef klokkeluider, mino sabe fasan dat aan wan familienaam, dat mino sabi, maar, saptaki, ator dati, no verversot tori. Want te play klokkeluider im de 100% zeker visa. Ino me wakai poris manem, want in tapra soso. Come on, kabanga sandati. Dus peme go na Pan-American sotu oso wonen, landelijke wonenbouwproject. Sobuso, a regering disi, ano edenki takia, ano een partij bede aan de macht die de man beginnen aan de project disi. No, amantak if na wan bunsani da me cha correctie kona ini ina correctie sa me cha kon da me go woroko nanga dus lanti da wan sei de abi a bedrijfsleven da wan sei so de aannemer de man de do wonenbouwproject dat de mij pot de edeka wan dat de mij zorgu taki a middenstand a kleine man, nanga man die abeng kan kona wan oso tegen een redelijke prijs. Je verstaan. Want in begrijp taki, in abi, wan verkavelensvergunning dat je teka owe. En amande dia vergunning dat Masra Riyad Nur Mohammed, amande weer wan doorkijk impi. Isabi kan shi dwars door sobuso. A transparantie na vorige programma op taken ba. A papa dat transparant. Alasani mag shi. I verstaan alasani mag sabi. En a mako lukutaki. 60 voeding. A zogenaamde wonenbouwproject. Uka weuken met jaro gwe terug. Tak wan pisten dape na smal kalde. Dat de man be op een zogenaamde fabriek. Tak de man bouwprefab oso. Amantak toffie mek janor toffie terus ameki nada nihil niets. Nada. Dus de begrijpt dat die de manchi en disna san sef saje in mama sernang. Zodra de manchi taka president die se buku wan succes. Hij doet wan bonsani. Direct de man go sukusani elembonyo in okoro barafu. Fu sorgu taki amam konde in descredit. Were no. Amantaka no sa pas sequence de man. If suma kan de trama wakak motani keri da son leta tape ede ka foto isabi dama ap bodor tape ede. Precies dat. Maar zij is factor. Isa sana sani Masra Gambo. Luku, mi volg want to sani fu atori fu Pan American. Op zichzelf moet ook gezegd worden like fai takito. Nou een project sabong. Ja. En dan ga je kijken wat nu binnen
het reilen en zeilen, isabi te Ja. mag takken zo, dat je het gaat continueren. Want als vraag je naar behoefte, een dak onder het hoofd, alles ramang, Ja. Ja, toch is een aanvraag dit dat. Nu gaat het om dat, van een regering, Ochare Waka. En like van taking, misap, Masra Riyad Noor Mohammed, doorkeek, Ja. if a procedure en een proces nog volgt, ama no do next. So, madame Koinatori, want dan Masra Riyad en in een regeringsraad en dan de mans don takatori in een regering takere dat we doen disi. So, dus dat deel voor een regering je jere want dala tori etaki. Pas hem asfalteer. Wat rampoti, Stroom. stromopoti, Ja. internetfaciliteiten moest komen. Nee, dus wacht, dus de zijn dat na gewoon is dong, dat is dong, dat gewoon zegt dat me want stroom de is, je want palek moet onder grond kalo. No, Masra Gambo, het gaat ook om in miljoenen investeren. Ja. Mi volg gewoon tjuselijk van mijn takking, asanfo. Ik heb begrepen dat een ondernemer op zichzelf, Ja. hij behoorlijk heel veel geld heeft geïnvesteerd. Juist. Ja toch? En er waren dus wat afspraken gemaakt, Ja. maar of het schriftelijk is of het mondeling is, dat laat ik even aan de kant. Ja. Punt is, a behoefte de dape, a people, a osofa Een nodu, project moet go a door. project nou een boom project, Ja. we lukusa we city, Ja. maar project moest go door. Ja, dus in feite, zijn regering die ze doen, die mij corrigeren aan vorige regering. Precies. Corrigeren voor potas aan kataplein, dat Shores, Lucien, de Lucia, de café no betere osof go. Precies. En in een kader dat die noemen si, dat jong, de man tek besluiten, maar je bijje mek ome prang. Ja. Ja, bito? Precies. Meer tak altijd wansani. As turu pe a presidents dong, Ja. na wan gezicht. Ja. Isabito, en je hebt heel veel haters en moet takken. Man Ja. vinden leuk of niet leuk. Je hebt gewoon haters, toch? Ze proberen voor saka kota futu van man. Nee, maar Toch? jere ja zo. Isap sana sani. Inser na mi meke bon voor me. Ook toe in mi woroko. Sami bedu fosi. Mi meke me. Te wan man of fen wan sani. Dus ama jere tak wan libi. Wan sani gebeurt dape. Maar man na wan corrupteling. En zolang ama shitak wan jij san jama mino da ini. Isabi toch. Terwijl de man no de bezig aan corruptie. Maar amawan go corrumper inatori en dat de man nakama puru me kutaka san lek fasande Precies. dat die de man nakama puru aman go suku isabitok isab de man de hanging banging isabitok en aman shitak anoma kon uit dat je play klokkenluider suma skop you pik moto Luku, dek zo misabi ook toe en uit dat politieke veld de man berikat dat de man meka president gwa se iri komite gi de man wansan fu jaso uit Masra Gambo. De sani si no psaja na unu ano leuk u abuandul en dat na tak a nation mus abembung. juist Isabito a nation mus abembung. If you want dry sani konanga ome paparas you ab you rem to go do you sani. Peki Yeah. dape go do you sani. Well, Dape no. uneko. Mamotegi wan sani jaso Masra Gambo. De massa e barikata ko play politiek. En mi tegi president persoonlijk laat iemand tet-a-tet. Mi tega matak no mek man teki by the loop. ni ma president Isabito. a president ji antaki te sanik ba makande desma abuan politiek antwoord van o Look hoe dat ne interesseer me. Me konanga atori. Me kong. A president taki. If nou een politiek antwoord de moest chisi. Da oji de een politiek antwoord. Dus ik kan kouri ati. Okay. Dus da oji de een politiek antwoord. Je verstaan? En dat belangrijk. Maar godoro nang ator disi. De je shitak ator dis abuan tratere ga goro. Want de yaba AHP. Pede chimang Klopt. kan bouwen naar 7% per lanti en subsidieer ekoyepi. Dus je soja een aantal voor de projecten dat die. En als aan no sweetie, omdat nou wat tobi no zo, die bepaalde man, de man want wat jarte man be bari, wat bouw oso die portisma. Dan sapta ka baga Elena Christina dape, dan de man be bouw oso, isap de man die... Drieberg, toch? Nee, baga Elena Christina, Oh. een project op dape. En vice regering die is betri aan dat is maar be go aan een verzoekschrift
na vice-president tak vice-president no ka yep de wan de na watera de na fire en na adala anga euro e chirdeng isabi maar regering die stak mino wande san dat moro dus we doasan netjes wie kan go doe je belang je verstaan en precies zo de kleine man dus in feite a regering die psa sorgu taki de ma be de bezig ke broka middenstand ba dat de ma zogenaamd die aan middenstand alsof broka de gomoro fara en dat gebeurt maar regering die corrigera sani maar alla sani kulene ake zijn niet op één dag gebouwd dus na safri asane go dus dat na a uitleg want Frans be aksimi tak want tu jong man be gonen go accent tak fa waka na nga tordati dus na tordat me brokap money Frans je archimi dus no atori de sotaki seref apchima seref asma dino abi de mens bedeelde eko in aanmerking voor also anonapa na mon dapa no uniform maar ik kan renoveren also isabi toch ik kan kiezen een zakte lening isabi toch en lanti ik komen je toe alleen dat alles maar op een dak tape ede en dat belangrijk en dat chari a jarusu a haternei de zwartkijkers de man de suku elembo in okoro barafu want de man a jersey de sanse gebeurt a correctie de man want de man be horna nasa sabayo koromo a spotu tak de yep de toeline yep den nap tata teye potase de bedif de fromu de serf troe fadong dat jij bent er rijker van geworden. Precies, dat nasa nito mas ragamba. Luku mi siya santra fasi facto, maar abuntak je legt dus maar uit tak fa asande. En if mi luku bung a project voor AHP, toch? Ja. Misschien ook toe 7% lening econo. Juist. Isabi toch via lokale banken. En dat is in een positieve zin. Ja. Isabi toch? Waardoor dus, if je roko een pressie, kan je nu aan een lening komen. Natuurlijk, je salaris zal ervoor bepalen. Dat, je go, je teki, je doet je bouw, of een nieuw bouw je maakt, of je doet renovatie, of je go bij een grond. Dus nu heb je genoeg ruimte eraan. Het is rustig voor rustig, step by step. Want misabi, we bon voor man bericht dat je een regering kon. Eerst van de jaar Alasano City. Maar je ziet dat je een gedeelte van een woningbouw en lolo noemen. Hey, waka. En dat nou een principal story. En de man om een vertering. Isaba lekte de man die want er is aan vinya de druk heb zijn niet. Isa poste de man bego ser. Ayati sondro watra. De man bego ser doxi fosito. Dat de man be kot grumbana dat de man propa doxi fa doxi tek morgen weer. Big God. Is dus a precies sasan jersey. Want de man tak oni no nana eshita ube horda spotu. Juist. Je verstaan en asan dat de man om een vertering. Isabi, dat je alle soort deskundig man op een collega. Isi, dat voor zo'n gomoro fara. Dat we archie een po. Dat is if you traigo macao, if you go en macamaya, if you traigo macao, if you go en macamaya. No traigo, don't make me go de baca. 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 We moeten doorgaan. We moeten doorgaan. Sanda baka no muadiu. Unelukuga se. So, dat doe je era poku. Dat want ik weer godoro. Wie is weer verslijt a poku dis una torobi. Want dat want ik weer godoro. Mim drukken doorju tak weer godoro. Omdat sana sani. Je verstaan. Asana wabif godoro want if you lose authority disi. Isabi toch. I lose authority mek tarachamu anga de mati fen go teken
dat de mau pora sani. Wopanya. Da wopanya Wopanya. nakpanya. Isabi toch? Nakpanya. En uno kan nakpanya servi, dus no wabi voor Godoro. En daarom ik de mij falla president, de mij falla regeren, alla soort fasie aan. Isabi toch? Dan ik vind het triest en zielig, God forbid, dat er na man servi, pimko ondersteun. Asa de wan mooi sani. Kom takasan so. Udenwa oso etang, wala maladena oso etang. Dat dake leka wan presi, dat wan sma kanga wan idee tak yere no. Wo meet money, da wo buy wan centplaat, da pura ouro wan da poten, da wan da minder. Tak nemi no ma pura money. Dat die poten, da fin wan excuus. Omdat hij no wan pura money, omdat hij no wan do mee, da fin wan excuus da. Toch ook tegen dat kwaliteit centplaat dat no boom. Maar nee, not more ara. Ano liever in bijdrage, uit knap na sisi, Ja. en ook meer takje te uit tak kakker, toch? Ja. Terwijl nog meer waarde aan de liever maar Nee, maar hier no, maar na dat me leg je uit. Dat toch te je tapa lekkage aan een nat moro, dan moet je interessant dat kwaliteit centplaat dat die no boom. Dus is mamus denen zei omdat amana wan nul. En zo ja bonvoerhoef de soort libisma, to masragambo. De shitak jong, me vraag me af to soms, soort meerwaarde de man is abi, to, dat jong in een ondersteun aan beleid. Jere ja zo. Mi rafolator dis uit. Archie. If je begwente chisanif soso. Ino sapa money bek moto. En sana sani. Ibe nyang. Dan no want tra beleid kompe no man nyang moro. Want ina beleid dis man nyang. Temitak nyang im woroko. If ine woroko ina noti. Klopt. Isabi toch? Im liever een productieview. En alle de man die she schreef desani, zij spook ambtenaren. Na man die no, lever de bijdrage in noti wist sa de man do. If you look hoe me go even terug. Alle man bevindt dat ja, verklaar SLM failliet. A president tak nee. Isabi toch? Ja. Isab sa president taki. If me kan take it up me. Fu zorgo tak me go pay ma 4 zoveel miljard dollar. Dat zijn 80 miljoen. Voor SLM. Ja. Maar dat, I mean, ik kon niet meer voor Masra Gambo. Maar dat wat ik maar chagat ze. Ama dekati en ama sabi dat in achterhoede. Dus look no, asanim shele een voetbalteam. Ja, ba spits de lai. Maar ja, wan stopper spelen bakama dat de dek. De rechtsback, linksback. De skagri de man de setasani a harmonica, a wisselwerking. Isabi toch. En asan dat de waka. Terwijl, voor 2020 ino be abasandati. Na waman be taki en a mati. Isap sa wan tak if waman tegi taki. Je libi door de bank. Dat wan tak faga go. Wel, no, in a perspectieve toekomst de man wat taki dan. Nee, ano de. Isabi toch. En ibe libi tapolo, dicholo. Tapolo. En no wasan dat no demoro. No. Dus dat de mij zoeken alla soort sani. Een heleboel spitsvondigheden. Want de man op sani. De man op tools. Want if je een voer oppositie met lukken, want men leest buitenlands corantie. Men tek buitenlands nieuws. En dat je zie taki in wins na oppositie. Maar de regering doen sani. De oppositie ondersteunt. Omdat na de service maar het konder en achterban na fasem konderen. Dus amus kon boenje achterban. Maar de man die zie, lera achterban te wan heer terasani van hem kon boenje. Me wan gewoon totaal chiso sideline hier Masra Gambo. Maar mo taking. De buitenlandse reis is city toch? Ja. Toch? De parlementariërs, de oppositiecoalitie noem maar op. Ja. Dat de mij go wel together, hè? Ja, maar dat de man lever kritiek tak mino wan buitenland. Maar allemaal go. Ja. De moet tak in het belang voor kondre de mij go. Natuurlijk. Ja. Je in een positie, je moest go toe. We begrijpen. Ja. Maar dan maak het bekend nou. Ja. Zeg het openlijk toch? Tegen in het parlement, dat play van moest play. Er is een beleid daar, een regering die dat play. Die de man ondersteunen met de man doet toch? Ja. Maar nog ook krak. Ala lisi no boom.
Maar dat me aan analyse sami me kafesi. Te de mano betrek bepaalde man bij voor amango corrumper. Voor go meki nyang. Dus dan mijn shi leki trama en meki nyang. Terwijl no nyang en meki na worko straight. Omdat alle de man de doe de worko disi. De mij weer doorkijk MP. Isap sama mi ab wan klep gimasra gambo. Ja. Pe wan wan ex-president et tegi a president ja sotak. Luku sumana mandati. Soma yere atordi taki miojie moro moi. A ex-president dati. Bede ina sref watara da president dis de. En daarom ik Sama sabi. ama sabasani en ama shi a koers die ama teki da ama tak yere no uno libama in de steek. Klopt. Dan ondersteunen man ko achab abijimandi. Nu als president heeft hij de aanwezigheid van een voorganger niet nodig op zijn kabinet. Wat hij nu nodig heeft is een volk dat hem niet in de steek laat. Nu hij moeilijke keuzes moet maken. Wij hebben hem als trekker gekozen om ons voor te gaan in wat vooraf een zware job mocht heten. So, dat doe je sa biji mandi taki. Dat suma yesi ayere suma ay ashi. Is belangrijk want in bedena schrijf situatie bij poorser nang. Dat we man kon chisi, dat man chara koers kon tapu 2.80. Isabi toch dat man kon leggen uit. Dat dana disi, dana dati, dana kosa man persoonlijke aanvallen. En dat na sem soort systeem oppositie die zij voor. A oppositie nee voert dat beleid. Beleid. Het is persoonlijke. De mij voor oppositie tap a persoon. Na fisti play. Isabi toch? Eigenlijk heeft nog een voetbalwedstrijdje play. Dat in een play tap a bal, je play tap a man. Dat de mij ready. De mij poti gaat doro. Im da doro se inom de tapa veld moro toch? Nee, en in mak babbel moro toe. Precies. Isabi toch? De soort man die zie. De zogenaamde klokkenluider. De mij vinden alle soorten spesvondigheid. Alles wat krom is praat men recht. Isabi toch? Luko, boven Rusani Masra Gambo, temeshi, dan me vraag me af, like jongen in een contract, dat jongen, kijk, er is een beleid daar ondersteunt. Isabi toch? Zorg ervoor dat wij als Surinamers in totaliteit successen boeken. Ja. Isabi toch? Kijk naar de productiesector. Wij moeten meer gaan produceren. Isabi toch? Tak moro de vise ko ina contract as akurs. Of saka automatisch moro na grond toch? Dus alle dit soort zaken. Maar mensen zijn eerder bezig voor broko mekaar. Ja. Isabi toch? Je saka kijk, if you want saga sturu van president, komt ik als een voorbeeld baka toch? If you want saga sturu van president, terwijl de san bespreek in regeringsstop, in RVM, in alle soort niveau, de mans donata en ano one lisi, two lisi, drie lisi. Om een lisi, voordat we gaan tapa kies voor Pan American. Ja toch? Ja. Voordat de san, en no puntje bij paaltje, dat je dat jongen puntje li paaltje lopen. Maar isap sami vindt zo frappant. Zo frappant mi vindt taki. De man zelf die dom bespreken sani. De man na laji man. Isap zijn de mek met tak zo. Omdat je gos dong, dat je gos danga want to opposante, want je vindt korum dape, dat je go mek wan sani. Je verstaat tori. Nadat het gebeurt omdat binnen een totale coalitie in een kon klaar na atori. Want juna eke. Na mi wang. Je wam ja, je bent een egoïst. En dat nog kan. We hebben geen egoïsten nodig in dit land. Zo abinas ma de jepi. Maar de man zal le krabu in wan bari. Satra krabe krenka lok toe. Aan mijn poes en troe. Hare ka grong. Want anomag. Ja. Isabi toch. Maar dat je si wan trasane gebeurt no. En dat nou gevaarlijk sani. Maar voor zo'n god op a tor die. Gim tori masra. A tor va koers. I verstaan. Dat je ziet dat a koers is. Saka va wakang a tor. Dat verteer me want om niet les te kan begrijpen. Masra gambo. Mi ogo tapa tranivo. Luko.
if a koers is saka, dan mi wan shi winkri prijs saka toe. Want dat die omniles lees van itaki toch. Ja. Altijd je tak eigenlijk omniles amawa sabi tak a prijs van basisliefde behoefte is saka of niet. Mi kan buy of niet. Ja. En natuurlijk dat nou af de moro pigi belangrijk zijn. Mi go onderzoek want je en mi go look op basis voor mi kennis naar een perspectief dat a douane koers play een belangrijke rol in asandisi ook toe. So wacht die stop, want omniles en fluister met dat sana douane koers postre jere fen. Jere ja omniles. Asan de so. Den douane de so belasting. Te sen san gwe nanga te sane kong dat de ma ab wan koers nanga data sane importeer nanga data exporteer data gwe. Dus in berikan taki te amasen teki nanga ta basis voor douane koers aan mijn pai de rechten en zo. Den berikan dat is sluis go doro go miti. Misa mooi. As niet schwenken. Ja. Dus wins is a koers saka dat na direct suma op te maken nangen abe cash money. Ja. Dat na direct. Maar dat we lukutaki na ala tuwichi driwichi. De douane koers veranderd aan de handvol. Vraag en aanbod. Juist. Dus dat Yoshi en dat peda. No, man ook ategi tak iyaman be importeren so many. Ja. Nee. Dus als sasa ne worko. Dus no lukutak a koers sakatide a de 32 dat event tak a prijs moet saka direct in a winkel. Dat no kan. Maar natuurlijk ook toen Mas Ragambo, je hebt de monetaire organisatie toch? Ja. De organisatie ze doet a controle tapa money. Dus de hier ja want im taka sanlek fasa mustaki. Dus de malek centrale bank de banyi isabitok. De vice-commissie. De soort man dat de mate pote edeka wang e luku asani. Want if ano be de wan bunsani, dat de man no bodwen. Je verstaan. En daarom meki, me kong, daarom meki, a systeem de, en dat meku de, pusrana seipsa, pulek na sa bayo koromona nga we wato wala mala. En ala de young one want i jaso tulek young one. En mi fene falek belangrijk, tak mi wan biji man, es do na nga young one, die e verstaan atori die ka brokator komorop chinji de young one, mek de begrijp. En wansani mi wan beji den, taki, anote mek bon furu bari in wan discussie, in wina discussie. Nee, I go faye chara discussie. Es demi tak na wan bijisma. Da bijisma taki, Masar Gambo. Mi lop faye chara tori. Maar desma de meki bari, de no sapsa de taki, want de meki bari dat de ne verstaan de serepi. Dat de ga also de tak, ai mi meki bari, mana nuti, 0,0. Godorangay to. Luku, sa mi wan taki opo Masar Gambo. Je shitak na de cambio a bon heel trakoers toch? Ja. De bangi e gebruik ook toe aan trakoers. En misschien douanekoers ook toe de no. Douanekoers is meer gebaseerd voor import en export. Ja. Right? Maar zij gebeurt nu in het verleden, en dan moet dat kind ook toe, maar ook kies atibron, de moet tegen mi tak je ubikashi tak kan de babo, maar mi netak babo en mi sapsai de moet dat kind ook. Ja, mijn Archie. In het verleden, bonvoer man tak de cambiohouders de baka aparte pe unu de. Dus VAP, dus na VAP, abi amoni. Abi money. Dat zijn ze atide na de. Die emotegi was niet. Het zijn gewoon ondernemers, keiharde ondernemers, en ze hebben maar één doel. En de man doel naar make money. Ja, no, maar no walasi. De man no walasi. En want imsha zo, en dat naar mijn eigen perspectief en mijn begrip ook toe de monetaire organisaties en instellingen dat de man dat no want tak was aan zomaar, want if de man tak was aan zo even, dan zie je weer een heel ander. Ja. En misabi. En misap zei de, like jongen in a kondre, like chima in a kondre, misap zei de, in mi ai, zei de akoerse saka. Omdat, in het verleden, allemaal beetje bij dala cash poti. Ja. Toch? Ja. En nu, cash de voeren in de economie. Ja. Bijna was aan voor 10 miljoen. Ja. Toch? Op maandbasis. Zij hebben nu, de cambios op cash and carry. Nu, je hebt toen ze voeren money ook toen naar de banken, girale money. Dus wat gebeurt nu? Ondernemers moest go bij een container
yang olie of whatever dan ook, of een container banti aan mijn bij. Ja. Hij kan nu zijn SRD, aan mij verdienen SRD, aan mij storten SRD naar bank. Wakti me kon. Dus dat want dat USRD stijgen waarde. In waarde akri. In waarde dat akri. imlek des Ja, maar precies, uit. maar dat na jum leg uit toch. Wat- Met die en dat jum die chimonino. Want USRD is stijgen waarde. Want een voorbeeld wat ik sempre de. DSB taki kako bij $5,000 cash. Postpaarbank ook toe. Ja, zo. Maar, des maar nego. Want als maar tak mi SRD is tegen waarde. En if je no look boom, baka wan pisteng, dan kan gewoon aan mi SRD opstappen. Ja. Dus, maar min ook bij Thomas Ragambo, mijn punt in het DC is dat dus de ondernemer nu, de mij liep de maar SRD tap de maar rekening, Ja. te aan moment de tak de man pay een factuur, Ja. toch? Dan de mij te tak je met bank X, Ja. tak luister, ik geef je SRD, geef me $. En nu, een ondernemer heeft niks aan een cash $. Begrijp dat goed, hè? Ja. Een ondernemer heeft, en anyone persoon zou bij een sanino in het buitenland, je kan niks met die cash $. doen. Dus wat je nu moet doen, je moet bij een bank gaan. Ja. En het bank gaat dus voor jou die transactie doen. Ja. Dus pay je doen, je go liever, je go rokono naar een bank dan naar een cambio. So, maar koliba tordati. Want a tordat zei het taki. Om Nederlands Franse wenkbrauw taki. Een complex optie, zo maar met begrijping. Maar jere ja sami wan taiji. Om Nederlands voor Nederlands verstand. Taki na tusot sande. En na sane weji. En jullie volk moest weji tak lukono. Koerse saka. Mi kan go bij mi dala. Isabi toch if mi on gwa buitenland. Want voorzien op een man. Isabi bem go broko Probleem go knapi rei. Ia bem go broko de. Maar no asan dat no demoro. Dat want tak alibi e luse serefi. Isabi so si alibi. En Prins Pari inatori. Want je shitaki ala fasi a regeren die se suku oplossing die a sociale nood van volk. Want je shi a bekar, a president bekar, de handelaar takanga den, tak jere no, uka ji a volk terug. De man beloven man op een bakafende no dweng, ama op een foodbasket no. Ja. Dus dat foodbasket e waka. En mi kan begin taki, want mi is bunyosu, mi mak taken. A wichi say opo, dat de mij kong, dan een locatie, een foodbasket, e kalili doro. Ja. A locatie. Para schrijven kom. Wang dek ba ma tweede of derde wa econo. Jere dat, dus als aan waka landelijk kago bayi ala deita. Zonde word je ook toe derde rijweg. Archie dape. Ja. Dus, nana sasa bayo kromo, prem natu ala mala. Dus dat foodbasket e lolo, a social e bije waka. Je chisip chi broko doti, i kot kota se bere. Maar me shitaka kel doro. Wanneer tijd. Wanneer tijd doro. Maar dat we barodi, we taki tani dat we een tekutef archi. Maar wansan sabi. En met tanduen. Na soso constructie, want dat weer drie dat me construeer no. Wan soort watara. Mi pot pijp. Dan boro ologi den. De opakarang. Sproeier, je zet sproeier. Je zet die sproeier, dat je kom back, kom face, de present nati. Isane igrunte nati. Je verstand. So buso. Trusiani na grond, pranwasani, maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Dat napude tak mina wan jajasar na man, of mina wan jajasar na uma. En dat belangrijk, dat prespari. En wansan mi wan barete. Para uno siribi want ala de tradistrek kwa landbouw de mai gweli bunu. Wopono, asari. Panja so het lik yung met de juno wang garantangi fuluka programma. Maar meest belangrijke, die na verkeer, any pressie, die na verkeer, de voorzichtig, let op tapis revi en zorg ervoor dat je doet je plicht, sa je moest doen, lever je bijdrage, dat de productie voor sarana en guafisi. Me bari wang garantangi, dat is namens rafikash. Prespari in atordisi, no doti mama sarana. Ori preskring en hij begint altijd aan oso. Teka doti, poteni waji. Suteni broeksaka. Sukuwan saka potetiga oso de potena ton. Dat doen doe. Barwodi.